Ik ben Hubert de Fesch en ik ben de penningmeester van de fanfare Sint-Josep. Een fanfare opgericht in 1924. Oorspronkelijk wordt het eigenlijk uit een patronaatsgebouw. Het waren meestal jongluis. Ja, toch een beetje socialistisch. Dus we hebben toen een naam gekozen, Sint-Josep, Sint-Jozef. Want dat is natuurlijk een maan die heel hard werkt. En ja, het wordt een timmermaan. We zien een binnenstad fanfare, altijd geweest, opgericht in 1924, dus we zitten al heel lang in de binnenstad. Een hele gezellige fanfare. Vrijdagavond hebben we altijd de repetitie, dan drinken we een schet. En dan zien we gewoon vooral heel regelmatig de straat op. Zowel voor de kerk, met processies, met communiefeesten. Weer gewoon ook de stad in. Alleen maar om gezellig muziek te maken. En ik moet zeggen, dat is gewoon wat ons bindt. Hè? De fanfare, de muziek. We hebben allemaal dezelfde hobby. We praten heel graag over de muziek. Ik heb al gezegd, vrijdagavond hebben we de repetitie. Misschien heb je belangstelling om een keer te komen kijken. Dat is altijd mogelijk. Ook alle leeftijden. Het maakt allemaal niks uit. Jong, oud, gepensioneerd, niet gepensioneerd. Je zit welkom. Kind je gaat spelen, zit je welkom. Kind je niks spelen, kind je bij ons leren. Hè? Leerlingen bij ons die gaan naar Cumulus en dan krijgen ze het basisonderricht in de muziek. Kom gewoon een keer loeren, proef de gezelligheid, kijk wie de lui zien en de kind gaat altijd beslissen van ik sleet me gaan of ik wil even nog afwachten. Maar nogmaals, het is een hele gezellige fanfare. We noemen is ook een familiefanfare. We zien niet allemaal familie, maar zoals we omgaan onder ons is het toch altijd alsof we een familie zien. Het verenigingsgebouw dat is achter de brakke nummer 11. Dus heel gemakkelijk te vinden in de binnenstad. Onze website is www.sintjosep, zonder punt, Sint-Josep met een z.nl. Loer even op de website en dan zou ik zeggen, kom er nou eens een keer echt kijken wie bij ons is.